Sinds vandaag hebben wij een website die je ook met je mobiele telefoon kunt bezoeken. Die is sneller, die is overzichtelijker dan wanneer je onze gewone website met de mobiele telefoon zou bezoeken. En daar zie je het laatste nieuws op in de regio. Is er verschil tussen de normale website en de mobiele website? Ja, er is één belangrijk verschil. Op m.ed.nl, onze mobiele website, daar zie je het laatste nieuws uit de regio. En op ed.nl, daar zie je het belangrijkste nieuws. Internetten via je mobiel wordt steeds populairder. 20-40% van de Nederlanders gebruikt het regelmatig. Nou, ik zelf vind het erg prettig omdat ik heel vaak onderweg ben voor afspraken ergens anders, buiten Eindhoven. En het is gewoon makkelijk om mijn e-mail even te checken tussendoor, maar ook natuurlijk om te kijken van hoe laat een trein gaat of vertrekt of iets dergelijks. Nou, ik heb het gehad en ik heb van mijn telefoon af laten halen, want op een gegeven moment was ik... in mijn broekzak en het internet, terwijl ik eigenlijk niet wist dat kon. Dus dat kost gewoon te veel geld. Te veel toestanden allemaal, even zonder. Ik ben ook heel laat met mobiel begonnen en met computer. Ik zei altijd dat ik van een andere planeet kwam. Er zijn geen extra kosten verbonden aan de site. Houd alleen rekening met de kosten van je internetverbinding. Gelukkig kan je alle filmpjes van EDTV ook bekijken.